meesken van het welkom in de notaristuin. Dit hier geen Ieperlofspul Jorvet. Het bestuur van de Ieperlof besluit in mei dat het om bekende redenen dat het dit hier net terug in zou. En toen gingen wij wat rondte in de agenda kregen. Maar ja, 2 maanden later bellen Emke van het café bellen mij op en zei: Tjerk, kunnen we dit wat dwan? Toch wat dwan, want er is nog iets met toneel, toch iets met eten. En dan vreeg notaris dat het in zijn tuin mooi. En dan is het geen Ieperlofspul, maar we doen wel iets in de Ieperloft. Nou ja, prima, daar gaan we even nog nooit toch. We gaan even de cijfers afwachten, de corona-cijfers, et cetera. En een week als 5, 6 lien hebben we dat een go-jong. En ben we echt begonnen met dit op te zetten. En ja, dat hebben we dus heel gauw uit de groenwaai stamt. 4 repetities, we hebben normaal 80 keer repeteren. Ja, dat ben al even een ding van ja, we bezieken wat en we doggen wat. En het is auto hartstikke leuk. Ja, we gaan natuurlijk wel regels te maken. Daarom gaan wij precies al met dat je hem alle jaren op dik meter de tafeltjes ook zitten. En zo'n 1 juli mei beoefenaars van podiumkunsten, dus deze mensen die hier binnen, maar weer dicht bij elkaar staan, sterker als een maai tot 3 seconden lang, zo'n zo kort te maaien. Dat is net barren, maar dat is de officiële regel, 3 seconden. Dus als je met joggen tot 3 seconden is het tastien. Ja, kniepeertjes. Het is dus geen Ieperlofspul, maar ik ben kniepeertjes naar de rieke historie van deze Parabiemetuin. En ja, wij kniepeertjes dus naar die historie, naar momenten daaruit waar. En tegelijk met ik kniepeertjes naar de vooroordelen die er leven over artiesten en de ijdelheid van toneelspelers. Daar kniepeertjes weg naar. En ja, we hebben hier en daar wat anekdotes en wat herinneringen op van het verliezen. En een van die herinneringen van mij is dat ik in 2003, die ik hier voor het eerst maai als speler in het Ieperloft. En mijn ambitie wie groter als mijn rol. Dat stukje, ik wil spelen in die tijd maak ik nog mini-gedichten. En uit een van die gedichten spreekt heel erg mijn onvrede over de grootheid van mijn rol. En daarom wil ik dat gedicht van 4 regels graag ten gehore brengen. Ik wil spelen hier. Ik wil spelen, maar ik maak enkel mooi van. Ik kom in scène, tretje en pas aan bad. Dan maak ik nog 4 wat zissen en dan boegen bij het slot. Je verneemt inderdaad dat ik net dus echt tevreden ben met mijn rol. Later is mijn rol ietsje grutter worden. In 2003 wie ik het hier dat we 50 jaar bestien, dat het Ieperloft 50 jaar bestien. En naast het reguliere Ieperloftspul weer doe ik een jubileumvaststelling op dit plak hier. En in die jubileumvaststelling weer een noemer van Naar de Stilte. En dat noemer, als je er goed naar hartje, hield dat heel erg van het ontstaan van de Ieperloft. De romte die een ramp jouwt, anders gaat het om. En die bladskip, of dat bladskip, die zit nou ik hier noemen en is nou, ik denk, lieke actueel als dat. En daarom wil ik je hem graag, of hoe graag beginnen, maar dat noemen, doet er Steenekes van Naar de Stilte. Een offelijke jong. Als naar de klap de stilte komt, rom je in buurt, breekt er de morgen heen. Dus is het geen, het zal daarna beginnen. Wat leeg weer rint weer vol, doch vies in eigen paard wel als het maar kiest. Zelfs nog elke nacht de duivel is, zal vol het wetter terug rivieren stremen, zal volle meesken van het leven dremen. Wie is alles hem vanzelfs wel als het maar kiest. Rom je die buurt, breekt terug de morgen heen. Liet steen, versteen, versteen, in een wederomte om mij heen vallen. Liet dient de lietse brood waar wat het is. Ziek, hel je jip en praat net langer in hij stelt zijn spookgetaal. Kom op verhaal door, leef je vrij die vrij. Vrij je dat ik heen
En als sto het wordt, spreek ik die namen uit. Zij sto die jere worst en doet je met mij het lied van langst. Dat verre stilte nog net wie. Ja, dankjewel, Doete. Hartstikke mooi. Goed, mooi. Mensen, dit weer het voorprogramma. En ik wil hem er even op wijzen dat Doete doet net mooi onder de Gouden Gurbe verkiezing. Dus daar hoor je mij net op te stemmen, jou die toch niks, doet net mooi. Ik wil, Liewe Talsma uit Arm, onthoud die naam. Je kan nog stemmen, je kan ik op mij stemmen natuurlijk. En ik zou graag de eerste Armer Gouden Gurbe winnaar wijzen willen. Goed, mensen, we gaan los. Menzo. Welkom, bienvenue, welkom. Stranger, étranger, vreemde. Glücklich te zien, je suis enchanté. Happy to see you, blijven resten stay. Welkom, bienvenue, welkom. In diepe loft, de parabeem notaris-tuin. Mooie vrouwen, mijn naam is Liewe Talsma. En ik wees hem uit de groen van mijn het en uit namen van elk. Van het welkom hier in de notaris-tuin van Jorwert. Onder deze legendarische parabeem treffen wij een oor. Of zoals dit hier, treffen je mijn oor. En je hem treft, want ik ben niet vorm en ik heb een prachtig mooi programma van je in me kon zetten. Speciaal voor je. The best of the last decade of even lofspul Jorwert. En al deze hechtepunten zal ik de komende uren op een wervelende, spetterende, spectaculaire, maar boppalig bescheiden wijze ten toneel brengen. Het kan het oors of je hem zelf wat jergen. En leeuw mij, hoe het eind het publiek altijd een heel nou los, hè? Leeuw. Het ingrid Olympisch slot applausrecord. Maar goed, dat haasten. Eerst even het zakelijke. En daarvoor heb ik mijn sidekicks Sjoerd en Skelte. Oh nee, dat is het nee, dat is maar personeel. Nou, goed, ik kom haast weer om van het leuke. Nou eerst even het zoeren. En dan het zwieten. Hoe daar. Ja, Liewe Talsma van Haren. Goed, goeiejoen, beste mensen. Ja, ik namens het werkvolk een goeie jong. Ja, het wordt van u een bijzonder nostalgische joen hier onder de Rieske Parabeen. Ja, ik hoop dat je hem goed zit, want je komt hier voorlopig nog net bij. De komende 3 uren vorm je hem een bubbel met us. Ja, en mocht je hem om wat voor reden toch even naar het huis gemaakt, dan krijg je hem van u een persoonlijk begeleerde taviest. Scheld aan maar. Nou, zo veel gaan we net. Maar mocht je dus onstreet viel en naar het huis dan kun je ook gewoon gaan. Ik denk dan wel om de rimpaden en via het net de hand te wassen. Nee, stikken te wassen. En verder willen we jou verzieken om zo vol mogelijk op je plak zitten te blijven. Dus geen onnodige rennerij door deze mooie tuin. Of sociale interacties, mooi mensen tafeltjes verderop. Ja, wil je ook wel eens wat te drinken bestellen of gewoon contact met het personeel. Dan kan dat heel eenvoudig toch even op dat lampje te drukken. En misschien is het eerste uren wel handig om ik even te zwaaien, want hoor is het net. En dan komt er zo gauw als mogelijk in om even jou te helpen. Ja, zo is dat. Goed, nou, voordat we losgaan, willen we jou vrolijk verzieken tot een moment van stilte. Ja, en om het zekere van het onzekere te nemen, wij willen je hem vragen om oral minuut stil te wijzen. Ja, 1,5 minuut. Ja, oral minuut dus. Komt-ie. Dank u wel. Nou, dan gaan we ook verder met kniepeegjes onder de paraplu. Kniepeegjes dus. Wij heen hem tas aan dat wij
kniepeegjes brengen zo naar de rijke historie hier uit deze tuin. Wie krijgt mijn openingsnummer, welkom. Prachtig mooi zong, dan zeg ik het zelf. Wie een verwijzing naar het Iepen Lofspel van 2005, Cabaret. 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 Wat verder waarom in de tijd, weten wij net. En Waarom net? omdat je ergens een grens loeken moet. Ja, maar Jet iets weet toch altijd alles beter? Ja, daarom. En dus ik kom even na daar en daarom weten wij dus net wat doen. Doe. Ja, Jertie, zo winnen nog karakterrol. Ja, wat? Grote spelers. Ja. Arjen Toering, Douwe de Beeld. Tetty Venema, Ja. Henk Koning. Melle Tilma. Goh, en god, hoe heet die Ineke weer? Die karakterspeler, echt die grutte. Mijn naam is Luwe Tolsma. Nee, Luwe, dat eerst het zie je 15 jaar harder net doen. Ik bedoel daarvoor, hoe heet die weer? Die prachtspeler, die grutte. Die hele grutte speler. Die vliegt hier trouwens hier mooi, die Lietse Woordpiek. Die speler die officier van justitie, die, hoe heet die hartstikke weer? Jan Haakma. Ja, Jan Haakma. Die is al iets, hè. Toen hij opkwam, toen waren er mensen die dachten, zit hij nou bij het bedden in het lokaal? Maar ik vind Jan altijd een hele leuke speler. Ja, ik, ja. Van Smurven, de musical. Hallo, ik ben Pieter Smurf. Hey Jan. Hey, Hoe is best. Hey Jan, hier is een kaartje gekocht. Weet je trouwens al lang? Net als het ook kort bent, hè, maar wanneer ben je aan? Ik ben hier alleen. Oh, Hey Menzo, kist toch net een nummer spelen dat Jan even zo oké? nee. Ik zing alles. Nee. Doorrops, ik draai. Ja, maar Kom maar speel op. er genoeg toch? Ik joen alle nummers, dus Ja, maar uitzonderingen bevestigen regels, toch? Ja, steeds maar. nee jongens, nee, deze hier ik instudeerd. Oh, de vrouw had mij de liefste. En ik heb nog niet zo goed. En ze flink viel als nou. En ik heb nog niet zo rond. En ze bevrijden viel als nou. Voor mij de kroegen, voor mij het zoeken. Voor mij de katers, dranken, vlaten. Krijg je een land niet. Voor de kind, ik vertel je. Oh, de vrouw had mij de liefste. En daar verbaas ik sprekend lot. Dat jij mij vrouw mij stoort. Daar verbaas ik sprekend slot. Dat mijn Nederland behoort. Je parasiet of likkerij. Geen lieg of likkerij. Het elke flik vloog me voorbij. Er is niks te hel, is niks. Oh, de vrouw had mij de liefste. Het is een geschenk van God. Wat leven nu bij mij? Het is een geschenk van God. Omdat er juist het zin zijn. Dat is wel laatje, dat was wel short. Dat was wel maatje, dat was wel jongen. Dat was wel stripje en de lipje, dat was wel stralen. De waai is vrij, die naai is hier. De waai is onberooid voorbij. Zonder bagage, ken ik weer in. Want ik ben nog vogelvrij. De wereld draait, oh, dat best wel. En ik ben sabiet, zo zonder in zit. En ik ben sabiet, dat materiële niet. Ik ga niet meer te verliezen. Je know alleen te winnen. En ik ken het te beminnen. Ja, ik ken het. Meer achter hel, ja. Hartstikke mooi hoor. Het is hier nog een heel goed van die aardebol, maar het is nou tijd voor de tweede gong. Het tweede vakkensetje dat op het zongongenmenu staat is mosterd van het hoes. En dan willen wij hem even vreegje tegelijk om het bestek te bewaren ik van de volgende gongen. Want anders dan, dat scheelt afwasje. Hij dat wel. Nou, lekker eten, maar Hemke. en Adrie. Hey, Luwe, wat is die favoriete Iepen Lofspul? Mijn favoriete Iepen Lofspul, langst arm 2014. Nee, Ah, maar Jorwert natuurlijk. Oh, ja. Ja. Nou ja, als je ik ga een mooi ding, dus dat moet dan in van die traaien wijzen vanzelf. Hè? 3 keer, hè? Ja. Ja, 2012, 2013 en 2015.
Alles uitverkocht, hè? Ja, wees. Hey, en de favoriet? 2013. Ja. De kloklieder van Naidam. Juist. Ja, in 2013 toen bestiert Jorwet er hier op Lospul 60 hier. En toen maakten we voor één keer een eigentijdse vrije bewerking van een oude klassieker, De Bochel van de Notre Dame, van Victor Hugo. En 22 jaar later bewerken Jan Tjerk en Echo dat stuk vrij naar het Argentietse, de kloklieder van Naidam. Ja. Dat in Lospul gewoon de jonge vrouw is mee die hij in het warpje Naidam kan. Ja, en allemaal wie een dadelijk smoor op haar. Ik, de mooie spastische afwijking, ben een Quinn. Ik ben kwijt, maar een entermin. Ja, en Chris in Hout, wie doen die? Oh ja, dat weet ik, hè? Dat weet ik, ja. En dan doen we in die weeksmoor verhalen op haar. Zelfs verhalen dat er haar opsluiten in zijn tour, Boppen zijn tjerken, te geren was hij zo'n Quinn. Die de sabot naar dat die op stuit net als mijn koe als zijn eigen huid wat omgaan worden. Maar bij Vincent sloegen we net zijn huid volle ophollen, maar rekken er eens mee die het op slag het libben liet. Ja. En Quinn tilde treesber het libbenlezen liggen van Esmee op, wiels de klanken van de band Evanescence Evanescence. te jaren weer. Het tolfde lustrum van het hier Lospul Jorwet eindigen zadwaande in trin. I'm so tired of being here, suppressed with all my childish fears. And if you have to leave, I wish that you would just leave your prison that lingers here, and it won't leave me alone. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I wipe away all of your tears. You scream, I fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, but you still have all of me. But time still remains. I've been You cried, I wiped away all of your tears. You scream, I fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years. You still all of Vond jullie het nodig? Ja, maar dat worden meestal toch zijn Wiebo doet de Gouden Gurbe-winnaars. Ja, maar het idee weer dat ik wat meer podium krijg zoals. En als een Wiebo of een Doete het podium haalt, ja, dan degraderen wij alleen naar omzittend plaat. Ja, nou ja, goed, ze ben nog heel even voor, dus ik zou zeggen, pak die moment. Oh, ja. Mensen, ik wil nou graag even wat vertellen over het eerste loopspel van 2012. Dat die ik dat in mooi. En dat heette de goede, de minne en de lelijke. En Wie is is dat? ik speel dan de stille. Ja, maar dat is echt een boppenslag, hè? Want ik kwam toen als cowboy, de stille. De weet je stilte, wel. de tredegong. Hey, ik zit er. De tredegong die wij jou presenteren is Carpaccio. Of zat ze dat in Arem sissen? Carpaccio. Lekker niet te mooi. Emke en Adrie. Ja, Luwe. Ja. Luwe, zullen wij ons even een potje lospul bingo?
Oh ja, ja, leuk. Daar ben ik goed in. Daar ben ik goed in, ja. Misschien is het aardig dat het publiek er mooi doet. Ja, maar dan wel in de holle heen, net erop razen, corona, bla bla bla. Hey, oké, dan neem ik de naam van het sticker en dan neem ik toch het iertal. Oké, ja, ja, best, ja. Oké, begin mooi makkelijker nu. Oh, even versteld even om in te komen. Ja. Komt ie, hè? Anatevka. Njontje 94. Ja. Toch? Ja. Ja. Wist die van je? 1-0. Oké, komt ie, de volgende. Uitblaast. Wat doen we het in? 2-0. Bommel en de Friese Maan. Oh, die weet ik. Njontje. Njontje 86. Hey, 3-0. Ja. Best lastig, heel jongen. Ja, moeilijk, hè? ik zit er net lekker in. Ja. Hey, hoe draai het nou om? Dan neem ik een iertal en dan neem ik het stick. Oh ja, ja, dat Misschien is... verduid wat maken. Ja, hè? ja, probeer het. ja. Oké, komt ie, hè? Ja. 2008. Jammer, Jurgen. Euroschelter. Jouw 0. De Friese hoorzetting van As It Is in Heaven, maar de prachtige vertolking van Jannie van Gabriella's song. En daarom, beste mensen, heeg achtend publiek, heb ik speciaal voor je dat prachtige slotlied uit die voorstelling instuderen. Menzo, kom er maar in. Sorry, Luwe, maar het wie net het slotnummer. Sorry mensen, ik heb nou even je tijd van publieksparticipatie. Ik zit in de focus, hè. Ja, maar Gabriella's song ziet op ongeveer 2 redden van het stik. Wat is dit? Hoe wist u dat? Ik zong dat lied, ik wie Gabriella. Ja, mensen graag een applaus voor Jannie van der Veen. Jannie, kom bij. Hey, Hoe is het? ja, goed. Mooi. Goed Hey. weer te wezen. Ja, Nou, hartstikke fijn. mooi, dat is de best. Hey, en wat ben je herinneringen aan zo'n jou maar wirken? Ja, goed, ja, weer prachtig hier. Ja. Dat is een beetje de Werberte, de wedergeboorte van het Dieplos-spel. Nee, dat weet waar toen Tolf. Nee, dat klopt hier. Skelte, het roes stwarm, dat hier. Ja. Hey, ik heb iets uit hoe storm in Dien Holle. Nou, de laatste vaststelling. Hoe zit dat dan eens? Ja, klopt, ja. Ja, ik wie lilk, ja. Nou, dan moet ik eerst even iets over het stik vertellen. In het stik heeft Daniel de Rees, de grote dirigent, en die werkt het allemaal uit het plaatselijke koor. En hij leert dat koor om vooral naar te luisteren. Als je naar kon luisteren zei, dan kan de stroom uitvallen, het lacht uitvallen, maar dan zong je hem terug, dat weet ik zeker. Nou, zo komen wij bij de laatste joen. En nou ja, de heren natuurlijk hartstikke zo'n zin over, yes, nog 1 keer. En we staan te jongen, Gabriella's song, die het hartstikke mooi. En jij wou het nummer. De stroom valt uit. Dus ik dacht, ja, nou hartstikke leuk techniek, geintje, heel leuk. Even zien wat ze eigenlijk kennen. De macht voluit, de microfoon voluit, de begeleidingssbaan voluit. Ja, we hebben natuurlijk trots zongen, maar ja, ik wie echt leuk. Ja, ik dacht, wat een klote grap, jongens. Dus ik stwarm naar achteren. Maar ja, wat blikt nou? Zie je het net mooi Cindy? Het is gewoon toevallig op dat moment uitvallen. Ja, ik vind dat echt wonderlijk. Dat is Zo, wat een verhaal. Nou, Hey, en dan hou, voel ik... Luwe, dit keer dat nooit. Hey, en Jannie, maar dat wie dus die laatste keer als dat het noemen hier in notaris toen zong heeft. Ja. Maar dan is dit toch de ideale mogelijkheid voor een revanche, hè? Nee. Oftewel, Tiet van de Werberte, Nee. de wedergeboorte van Gabriella's song. Ja. Nee jongens, ik is erin, hè. Ik zat... Nee, echt het. Ten is mijn leven van mij, want ik ben zo kwaad hier op ieder. Uit die langslui kwam dit besluit. Wat ik zag, heb ik hier nou voor. Dit is eigenlijk wat ik graag voel. Ik betrouwde op mijn gevoelens, is dat ik ooit een deal ga zoeken van de hemel die ik meer voel. Ik wil voelen dat ik lief je
als een vrouw, zo sterk en vrij. Uit de nacht verliest de dag. Ik ben hier en ken leeft mij dit dag. En de hemel dat ik van dream, luidt voor mij wat hier en nou. Ik wil voelen dat ik Hey, en Skelte, wat wie jou is dien favoriete hier? Nou, eigenlijk 12 verschillende jaren. De eerste, dat weer mijn eerste keer, het legendarische het feest. Ik speelde toen een Marokkaan. Wat? Ja, dat kon we toen nog. Ja, en die horen dat weer marathon. Ja, machtig. Ja. Daar zit geen muziek in, toch? Nee, Nee. op de eerste net live. Jawel, Christina, die You Never Walk Alone. Oh. Hey, maar Skelte, dan moest ook dat even jongen. Oh, maar dat ken ik wel. Nee, dat is toch echt leuk dat Skelte dat even doet. Oh, het skelt hier in een jong je in de tuin. Maar Bohemia, de wet maar Wiebo. Nou, dat koest niet echt jong nee. En in een timing van de derde kanarie. Nou, kom op, niet zo slim. Nou, hey, wist, dan jong ik het voor die. Wauw. Ja? Oké, Ibe? when you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of the storm, there's a golden sky and the sweet silver song of the lark. Walk on through the wind, walk
speciaal En dan is het iets nog te alweer tijd Nee, voor de vierde jongens, goal. nee. Emke had voor jou een hinnendije spies met satésaus starret, maar den jonken griente risotto. Makken van griente en risotto. Lekker eten, mooi. Emke en Adrie. Hey, doet er. Kist u eens even een stukje rocken? Ik bedoel, Louis toch even het huisje. Dat wordt best wel. Alright. Ken je hem nog iets van Bohemia? Ja, leuk hè? Zal ik de eens vertellen over een machtige vrouw? Als het gaat om de liefde, moet zij alles jou. Het is net met haar mooiste en het teerbouw. Maar die stem en die eigen en dat hier, dat is een monster van een vrouw. Want wie kan vrommen, maar een vrommen zo staan. Want die doen het dan, want die Danken is bij mij. Vrij mij Rosie hier de hou maar verlet niet. En Rosie had nooit al die lange nachten. Heel de klok in het rood. Ja, dat batst er zo lekker in. Maar in honger tot de poel. Want ik ben vrolijk, waar de bloemen zo staan. Al die lang, al die lang van mij is een dik van een vrolijk. Dik van een vrolijk. Zij is mijn heerlijke roze. Ja, zij is mijn heerlijke roze. Nooit hier de vroemes, mooie vroemes zal zijn. Altijd ondergang, altijd ondergang van mij. Is een dik van een vroemes, dik van een vroemes. Zij is mijn heerlijke roze. Oh, zij is mijn heerlijke roze. Dankjewel, dankjewel. Ja, vorig jaar wat sterren in de Tjuster spelen en ik wie er net bij. Nee, ik hier wil even wat oors aanhalen, want hier krijg ik een hele mooie dochter kregen, tweede. Nou ja, en hij heet dan er ook mooi, dus gelukkig kon ze aan Kaboes maar even om Misha te spelen en het is hartstikke goed dien. Maar zoals je hem zorgen is ze hier van de jongen want zij is ik krijg mij een van een prachtige dochter en die heet Famke. Ja, vanzelfs verneemt naar Famke Billet uit het stuk van 2018 en die speel ik. En dus is ze eigenlijk verneemd naar mij. En dat vind ik heel fijn, check. Dank u wel.
Dus van Joen wil ik dit nummer opdragen van Anke, voor Anke, ik jou mee op. Als het leven mij zwier vol en het wordt een school, dat er reindrippen vallen uit een grauw en griezeloos rucht je ik mij taai op. Hier ik op, wat maak ik nou? Ik jou mij hoed om jou. Ik wil het, seks nooit gehad. Stel jou de vragen die ik antwoorden op zocht. Hoor ik het voor, doe ik het goed. Hier op dat jou mij teken, want ik zit in grote druk. Ga mij hoed om jou. Want als het beter mij onder bezien, dan was het snel weer dat ik net niet vergeten kon. Ik wou jou door altijd van mij even zien. In het nog en ik je stem. Voor de hele nacht. Jouw meiden wil om trots te kiezen. Jouw mij kan. En je bent niet van. Wie zei wat? Hier een pakje aan mijn teken. Want ik zit erop. Ik ben voor jou. Ik mij dan shit. Wat neem je maat? Hoef je het wat? Doe mij niet te spannend. Jou mij Wij zongen je nummers dwar van vliegen hier. Kom op, dat is zo leuk, Leeuwen. Die maar die trein bijvoorbeeld, die ken ik wel in waar, jongens, ja. Leuk. Ik zeg het al. Ja, ik zeg het al. Nou, die ken ik niet. Nee, ik net. Ik wil. Nou, wat toevallig. Nee, dat is net toevallig, dat hebben wij gewoon repeteerd. Je hebt het gewoon oefenen. Ja. Zeg het al, jaren, ik zeg het al. De zinnen van morgen schiet door de midden. Het paard naar de horizon is vrij. Slingert een paadje naar betere tijden. Ik zie me zelfs daar al ridden. Rist maar. En dat het paard en maar smel is en net al te joch. Het leven zal vlucht, als de bocht haast uit vlucht. De zwaarden van juster, die liet ik nou om wie voorbij. Want elke stap die ik zet, nou is kostbaar het hier die ik van het leven krijg. Dus als het begint, je het al van mij. Ik vind het nou niet uitkomst, verwacht je niet van morgen. Niet het scheelt aan mijn dagen kan rijden, die buikend je net om. Ik wil wat mij nooit uitkomt, als dit wist is alles stiert voorbij. De mond zit dus behouden, maar je bent me vrij. Dus ik zorg het woord, of ik zeg het al. Ik zeg het alle jaren al, ik zeg het al. Josmina ziet daar de horizon leert. Een prachtig vooruitzicht, een vrouw misschien wel bent. Niet haar vatten nooit verkeerd, nooit beppet haar brengt. En al
dat het alle jaar uitkomt. Zilver wil ik viel wat mij nou je daar komt. Verwacht je niet van boord. Met het scheelt aan het rijden. Die bui komt je net om. Ik viel wat mij nou je daar komt. Vast het wist is alles stiert voorbij. De mond zijn is behouden. Maar je bent wel vrij. Dus ik schaam het wel. Want ik zie het al. Ik zie het alle jaren. Ja, ik zie het alle jaren. Ja, ik zie het alle jaren. Ik zie het Gong 5. Van jou op tafel komt kjelle sucade in saus en net sammer en saus, maar Een rede winsaus. kjelle sucade in rede wiensaus. Lekker eten mooi. Emke en Adrie. Adrie. Voor waar mooi telt had, die denkt, we binnen haast 5 gongen gewoon 2 te gaan. Maar wij binnen nog lang nog net. Hoewel we qua eten al richting het nieuwe setje gaan, maar de us muzikale hechtepunten nog komen. En ik heb mijn stemsmat. Skelte, wat er even bij komen, hè? Ik heb hier 2 briefjes. Op het ene briefje zit Bohemia 2011 en op het andere briefje Familie Bellier 2018. En daar mooist de lotting van. Spannend. Bellier 2018. Nou, dat is een hele mooie kaart. Ja, dankjewel. Goed, en dan mooist u nou kiezen waar die nummers van Bellier zongen mooi. Ja? Er zit maar in een briefje in. Ja, dat maakt het niet uit, doe maar. Liewe Talsma Arem. Nou, wat leuk. Ja, nou, dat vind ik echt leuk. Ja, goed. Hé, jongen, dat is toch troost tussen kaart, man. Oh ja? Het is nota bene onder tasje in het even van een notaris. Hè? En dan wordt beweren dat dit net eerlijk is. Zo de waard is, vertrouwt hij zijn gasten. Ja, wees. Mooi. In 2018 speelde het hier een lofspul de familie Bellier. Ik was zelf dat hier, ik ben van de haat al vrede. Maar omdat ik toen dat hier om het verhuizing wie hier eenvoudig waaien rond de van Gouden Gurbe. En je wil ik net dat zo'n Gurbe de eerste dagen van zijn leven als nomade terugbrengen maakt. Maar doet er toch een Gurbe? Ja, dat maakt het even niet uit. Ja. Ik zit er maar in intro hè, van een Van nummers. de Bellier. Goed. Maar de muziek van Shaffi is mij op het liefst kreun. Ze nemen mij dan ik wel eens de Ramses van Arem. Of de Shaffi van de Zuidwesthoek. Nou, en welke rol hier dan spelen in Bellier? Nou, dan hier check dat stuk zo aanpassen dat ik de haatrol hier. Ja, dus Liewe Talsma als de jonge Bellier. De oude Bellier. Ja, dat denk ik dan. Ja, laat je maar. Maar ik zie hem eens even jaren litten wat mijn muzikale bandbreedte is. Ah, leuk, Menzo. Leeuw, we kunnen het duet wel even van. Dames en heren, Famke Bellier. Ja. Ja. Ja, hartstikke fijn, Famke. Want deze oude retenbal. Hé, maar nooit zullen toch eens keer het al niet goed noem maar even jongen. Nee dan. Ja, of had je goed het ik in? Je mag nooit niet een keer de koers gaan kennen, hè? Ik ga harde koers jong, zij jouwt mij nou de koers. Maar Leeuw, dat kan er ik nooit bij. Hey, Jan zong dat doos, maar dat kunnen wij het nou wat together dan. Oh ja. Dan is deze jongen zeker de understudy van Jantje Haakma. Ja. Je hebt een idee maar waar je in te maken gaat, hè?
tranen bracht. Maar zere vragen hoe het komt, dat het tussen ons niet voel. Liet mij in het stil. Ik liet in het gaan. Liet mij in het stil. Ik liet in het gaan. Liet mij in het stil. Ik liet in het gaan. Nee, dan jou ik daar. Werelds van ruim. Uit een filon. Werd het net ruim. Ik zou vinden wat ik zocht. Ik al wordt het mijn weer. En ik bedenk die leer mijn goud en strelend licht. Ik maak je een ring, maar liefde zonder smet, maar liefde als een zwet, door koningen geliefd. Lees ze bleef bij mij. Ik wil bij jou, Lees ze bleef bij mij. ik wil bij jou, Lees ze bleef bij mij. ik wil bij jou. Liet mij in het stil. En ik bedenk voor die woorden uit mijn hart. Die haast net jeder jet. En ik vertel die dan van die vrouw en die man. Die tot 2 keer haar liefde werd van haar. En ik vertel die dan van een koningenman. Die net meer liefje voelt. Om te redden het fine koel. Liefste blauw bij mij. Ik bleef bij mij. Liefste blauw bij Ik mij. bleef altijd bij Liefste mij. blauw bij mij. Ik bleef altijd bij mij. Maar ik een advocaat is net altijd zonder vuur. Geen vonken, ja. Zweer is in hoe. En al is nog ieder verschroeid. Ja, mijn shot weet te vaak dat ik een mooie gloeit. Op mij elke nacht. Witte kiem weer in pracht. Zat de nacht je bij de tijd. Sta je zo bij mij. Deze bleef bij mij. Ik liet eigenlijk in. Deze bleef bij mij. Ik liet eigenlijk stil. Deze bleef bij mij. Deze bleef bij mij. Hey Jan, kun je wat meer vertellen over dat stuk, Biljet? Tuurlijk. De familie Biljet wie het eerste jaar dat ik mij speelde in Jorwert. En Jorwert is nee, ja, er zijn de prijzen van, dus dat hier. Ze nemen me dan ook wel eens de Lionel Messi van Jorwert of El Salvador uit de Woorden. hè. Want zowel de juryprijs als de publieksprijs wint voor Jorwert. En het is mij als semi-haatrolspeler slagen om Doete zodanig in haar spel te brengen dat zij de gouden gurben voor de beste haatrol in de wacht slepen konden. Dus, ja. Maar, oh ja, en het, mensen, het stuk, familie Biljet, dat gaat over Famke Biljet. En Famke die wennen en werken op een plaats van haar ouders. En het probleem wil in dat uit zijn Famke de hele familie daar vieren. En hoe graag zit ik voor het slagen Famke maar net om los te komen van haar familie. Omdat zij dus eens de skekel wint tussen dat gezin en de jarende vrouw. En op een bepaald stuit wordt alles had te volgen. Famke reed het sarongero. Toch de stad ja hij verkeerd voel. Waarom ringst of saronger? Min Famke je saneer, min Famke op een vleug. Famke je van mij.
Silverman. De blauwe lucht is echt. Famke haar mem wil net dat ze te volle omgeeft met jerende meesken. En ik wil ze bevorst net dat Famke het huis uitgeeft. Mem is dan ik poer als Famke besluit om voor een carrière in de muziek te gaan. Ze docht mij aan een live auditie van een The Voice-achtig programma in Hilversum. En Jim beter weten in hopen ze dat Mem ook komen zal. Het liep er eerst net op, maar Ben misschien in het verkeerde plakje binnen. In een nest mooie noordbloed. Ik was van jongs altijd wennen, maar dat speelde ik mij goed. Ik ken alle wegen van mijn orde. Ik weet van elke stap, van elke zet. Dat zou ik het liefst van haar verdwalen, of ik van rondte nog verleid. Leed mij, laat mij mijn eigen gang maar gaan. Leed mij, ik wil op eigen voeten staan. Mem, ik zal die niet vergeten. Want wat mijn leven is, blijft mij bij. En als ik bij dat jij, dat blijf ik weten. Hekkel binka's vier vandaag. Hoort ik zal die heel vaak moedje. Al die diepen schiet je hem door. Ik zal die tutje en begroetje, komt vanzelfs weer van elkaar. Maar liet mij, mijn eigen gang maar gaan. Leed mij, ik wil op eigen voeten staan. Ik zal er hier van us verschijnen. Daar komt mijn grif net onder u. Let het te willen, net bedjeren, de deer is zieke tot maar u. Want van is wil ik nog geen Famke. Geen zwarte schier, geen Franse veld. Ik blijf voor je, maar je mag
6. Gong 6 is een neigesetsie van de kok en wij kennen de fantasie van de kok, dus wij zoen ze willen iets lekker. Mooi. Emke en Adrie. Meestal mag ik even je aandacht. Wil degene mij kenteken Joggen Fjouwer JTL Joggen even steen gaan? Dat ben ik. Wiebo? Ja. Die auto zit verkeerd parkeerd. Ja, en? Annemiek appte me krijgen als het me even thuis brengen moest. Annemiek appt. Mijn vrouw appt met die. Ja? Waarom dat? Ja, dat weet ik niet, hè. Oké, tot zo. Jo. Dan maar rustig om, hè. Jo. Zo, dan is het nou tijd voor de nummers uit Bohemia. In de muzikale vertelling wisselen u de nummers van Bram Vermeulen en AC/DC komen al. ACDC. AC/DC komen al. En dat nummer, wat per uitkomt, dat zal ik haast een Hey, jongen. maar Luwe, dan breng ik de Wiebo zijn auto toch even voort. Nee, die brengt toch net, dat doet hij zelf. Hé, maar dat is toch al iets moeite. Nee, mensen. Hey, ik ben helemaal in de auto, jong. Ik ben op een fiets. Maar dan brengt niemand dus. Hey, weer wie? Het bed had nacht, maar heel beslipperd. De helft van mijn teksten worden weer. De helft van mijn salaris kan het mij voldwammen. Sliepen valt mij nou wel zwier. Platen ben nou al een jaar van mij. Ik draai ze, krijg ze uit als ik kan. De televisie, maar door omdat ik boos zonder kind. Waar een bestaan, wat een luze leven. Verrek me neer, dan maar verkeerd. Reden wie, wij nemen fleurig die. Ik drink mij alle joenen een beroerte. En eten heb ik wekenlang net die. Ik wees je weer als vroeger. Geen wasbak. Stadig worden al mijn lekkers kriegen. Waar een bestaan, wat een luze leven. Verrek me neer, dan maar verkeerd. Reden wie, reden wie. Wij nemen vleurig niet. Ik ken het ben onder stilte. Al heel net schooften wacht. De vrijheid die ik mij verbeelde, maak het mij anders bang. Ik zucht nou pas in dat ik haar mis. Het is ongewoon, het maakt wennen. Ik net, doe net, die het verkeerd. Het is wennen om mijn eigen leven.
Wiebo. Zo, nou gaan alle cracks uit het verliezen hun aandacht. Ik ben wat houden. Dan is het no tijd voor het no. Mijn naam is Liewe Tolsma. Oh ja, ik heb gouden gurbenbriefjes bakken en die worden nou roendeeld. Dus je kunt ze inscoren. Ja? Oh, Liewe Tolsma. Goed, meisken. Dan is het nou tijd voor de grande finale. Hey, kameraad, vriend, maat, Also known as Liewe Tolsma. Liewe Tolsma. Hey, ik praat, ik krijg met de band. Ja, En de band wil eigenlijk nog een nummertje doen. een nummerke. Ja. Ja, zo. Ken je dat? Muzikanten. Ja. Muzikanten willen altijd nummertjes doen. Muzikanten zijn gek op nummertjes. Hè? Daarom ben ik zo vol van. Muzikanten nemen ze wel eens de knieën van de culturele vraag. En ze willen een nummer met mij doen. Nou, en dan doe je dat maar lekker nooit de vaststelling. Hè? De plicht erop nou. Het werk gaat voor het meisje. Liewe, please, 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 er één nummer. Eén nummer. Oké. Wat voor nummer dan? Dichter bij mij. Dichter bij mij. Dichter bij mij. Ja, ik ken het, hè? Want? Nou, dichter bij mij is net echt coronaproof. Hè? En dan is Wiebo Smits, hè? De Wiebo Smits. En dan heeft hij een voorbeeldfunctie. Oké, dan doen we er iets verder op een conversie van dichter bij mij. Oké. Ja. Onder je bedenkt En dat is? dat dit nummer net mooi docht door de Gouden Gurks. Dit nummer doet net maar een gouden girl. Oké, beloofd. Meesten, hier is Wiebo Smits, maar de grote libido band. Dit is dichter bij mij. Feels though hetzelfde als ik. Best al lieke baan als ik. Ziekest hetzelfde als ik. Dorst al lieke meer als ik. Leefst al hetzelfde als ik. Krijgt ambitie als ik. Buden ben oer en tevoren. Ik weet dat krijg pas zo bedoeld. Elke die een haat in beneden. Zonder woorden, zonder woorden. Weet ik dat krijg, hoe stoot die feels. Kom dichterbij, dichter bij mij. Kom dichterbij, dichter bij mij. Kom dichterbij, dichter bij mij. Liewe er nog net? Nee, die is dwaande maar zijn speech. Zijn speech? Ja, voor de Gouden Gurbes. Oh, Ja, omdat er hier net zo vol je verlofspul binnen komt de jury hier aan bekend met zijn watergelokken van binnen. Oh. Dat maakt het ook ons. ook natuurlijk. Ik heb al twee gurbers. Ik kon even. Ja, natuurlijk. Ja, Hé, maar dan kunnen wij nog wel een nummer doen van Bohemia, of niet? ja, natuurlijk.
In Bohemia speel ik Roelof, de vierde popartiest die naar het versterren van zijn vrouw op zoek is naar de kern van muziek maakt. En een van de favoriete momenten en versjes uit die vaststelling die mijn duet was Kelten, Verlangen. Nee. Ak hem op. Nee, dat ken ik Ja niet. jongen, dat is toch ook zo. Nee. Ja, gewoon het wel. Is het de timing van de Heer Canaries? Ja, dat is niks voor ons. Ja, Dat is doel maar. Ook is het. Dit zit ik er nog voor, toch? Ja. Dat is door het twarstik. Er is een pad van mij, net oer de liefde in de kom. Een tweede stik zit in de teksten die ik schreef. Nog een wichtig deel van jaren onderkom. Ik neem steeds minder van mijzelf nog maar. Zo heb ik als ik voort ben, net volle mooi van mij. Dus ging ik er zo lang net blijven. En ik waarom had nooit steeds dat ik van kan. Om dan weer dus te weten. Dat weer het bij je zitten. Ik deze keer vanzelf zeg. Zien pad weg van mijn naam. Dat is alles. Bakkie. En kist het. Is de tekst nog? Ja, denk het wel. Moet ze wel helpen. Met jou dan. Gewoon goed dus. Jij die niet erin te komen. En ik weet het vanzelf. Kom niet in. Er zit een deel van mij in de lijnen van die lichaam. Een dierbestek is in die eigen achterbleef. Nog een lichtig deel is in die handen verzillen. Stap voor stap ben ik uit mijzelf terug. Zo heb ik als ik voort ben, met volle mooi van mij. Ik ken het ter zo lang net bankje. En vat er in wat padden, waarom nou hoe staan mag. Om dan werd dus de witte mooie. Op Nijhak wat achterlitten. En het deal dat ik bij die liet, het zoende mij nog bestiert. I love you. Dankjewel. Wauw. Dat laatste. Ja. Leuk. Ja. En onder de van de stuk dan komt de rolfiguur van Wibo die komt thuis. En voor het eerst realiseert er hem de stilte. Filter dat zijn vrouw er net meer is. Ja, deze is mooi. In een wagon, ik iepende door. Steen bij de bostafel. Maar de lekkende kraan, maar de hoekige spiegel. Maar mijn eigen gezicht,
Ik zag mijn eigen gezicht. Ik ren op een goal en ik ging door de deur. Steen in een slipkamer, maar het grote houten bed. Ik wil van die dromen, maar ik kan het sliepen. Ik weet dat ik droom. Ik ben er wist van dat ik droom. En het is goed zo. Het is goed zo. Alles is goed. Ik stroep het bed in, ik lees op een recht. Maar mijn eigen iepen, maar mijn eigen wiet iepen. Maar mijn hand van zielen viel ik nooit daar. Ik viel niet warm lief. Ik viel niet zelf warm lief. En het is goed zo. Het is goed zo. Alles is goed. En het is goed zo. Het is goed zo. Alles is goed. Gong Song. Als laatste gong serveren wij liqueur, slagremmen en bonbons. Lekker eten, mooi. Emke en Adrie. Ophellen toch het personeel? Ja. Goed, mensen. Ik ben vereerd dat de jury van de Gouden Gurbus hier van een jong de Gurbus uitrikken wil. Ik wil graag naar voren te gaan. De jury. Waar ben je nou? Ja. Ik heb wel jet dat dit hier een Lietse jury is. Ja, en de jury bestaat uit maar één persoon. Oh, dan maak ik wel koers, want ik dacht het altijd goed bij individu. Ja. Kom er maar bij, jury, hè? Goed. Jury, kom er maar bij. Meesten, Jantje Haakma zit bij de bar en die ziet ze houdt hier met me. Liewe, Jan Haakma is de jury. Ja. Hey Jan! Zijn wij ooit die jaren dat nummer van die van hoor? Van ja, dat plot, ja, dat plot. Nee, joh. Ik ben zelf fot. Hij staat de microfoon al iets zo leeg, Steen Leeuwen. Hey, Emke. Achter meisken. Het wie dit hier een poepetour om Gurbestad te kennen. En dat had de eenvoudige reden dat ik Gurbes haar een houden maakte onder orometer. Zedwaardig kunnen wij maar één Gurbe coronaproef uitrekken en wel de extra Gurbe. En daarvoor hebben wij dit hier 3 nominaties en we hebben daarbij wat vierde jongen als alleen nog Friesland. Want zat me van het vierde site dat het geen paspoort had, zij kan echt Gurbe geen reizen. De eerste nominatie voor de Gouden Gurbe 2020 is voor De Bruiloft. Een subliem dramatische regie van Vert Grapperhaus die het voor de tweede keer in een huwelijkspoortje staat. De tweede nominatie voor de Gouden Gurbe 2020 is voor een project in Huddegriep. Onder regie van Jan Haakma speelt acteur Jan Haakma, maar bij begeleiding van Jan Haakma en teksten van Jan Haakma, Smurfen de musical. De jury is bot onder de indruk van Jan Haakma's zijn grote talent. De derde en daarmee laatste nominatie voor deze Gouden Gurbe 2020 is voor een project dat volslijn particulier uit de groenstand is.
Een project dat zoekt naar mogelijkheden in steeds van naar beheinings. De derde nominatie voor de Gouden Gurbe 2020 is voor het Jorveter Kniepeegjes onder de paraplu. Beste mensen, dan is het nou tijd voor de winnaar. De Gouden Gurbe 2020 gaat naar Kniepeegjes onder de paraplu. Adem, de Gurbe komt erover! De jury vindt het initiatief van caféhouder Emke Dijkstra om ondanks de corona-docs wat te ondernemen in deze prachtige notaristuin, behalve sympathiek, echt tjoeging van ondernemerskip. Emke en zijn café zuren naar wat wolkin in Stefan, naar wat net mij. En daarom is deze Gouden Gurbe 2020 voor Emke en Adrie Dijkstra. Emke, wat is het? Liewe, dom is de aankondiging, hè? Ja, dat doe ik niet. Nee, echt niet. Het zou een miljoen worden. Alles zou om mij draaien. En dan krijgt die kroegbaard een Gurbe. Wil ik hier alles al regelen in adem. De huldiging, het korps zit al klaar. Ik zou vereeuwigen worden als armer van de eeuw. En nou wacht ze er mee op bij het bordje arm als een loser. Hij komt er dwars net in. Hij komt er dwars net in. Ja, maar Liewe, het gaat toch net om wat prijzen bij toneel? Nee. Weet ik wel. Ik wil shine. Jongen, dat hast toch toch dien? Dat hast toch alles binnen die mogelijkheden dien? Toch? Ja, toch? Hè? Ja. Ja. En als de Wiebo dat zei, dan is dat zo. Dus je vond mij wel goed. Liewe, ik vond dat je haast de beste. Haast? Ja. Als er nou nog één nummer dorst, maar dit is een geweldige band. Dan bist je voor mij de topper van de jongen en de mooiste een Gurbe van mij leren. Hè? Echt weer. Hoe lang? 10 dagen. Yes! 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 Nou, kom op. En dan kijk shine, maar dat nummer. This is your moment. Kom op. Hey. Hemelblauw, mooi gouden hallen in wolkenklauwers. Iets kristallen, kometen, manen en planeten. Alles draait om mij. En trok het dichte wolkendek omgibt onder de golvenboot. Ik voer leerde heen in de hemel. Het werd de mer, mooi zinkelijk voor de stel. Tussen die blinken rond die lijn. Ik houd van de warmte op mijn gezicht. Ik houd van de koperen gloed van die licht. Doe drinks nou wetter uit mijn hand en schelpen uit het zoute zon. Ik had een lief zijn lief. Ik voel liever baden in mijn En mind. nooit stil ik een seconde stil. Ik voel maar een kussen aan het tuin. Je van weet de wie dag. betekent, dat is mijn beeld. En kroep het kind in mijn lichaam. Elk leven begint bij mij. Loop bij mij, want door de Daarom ben ik eeuwig vrij. Ik ga de liefste lief. Hey jongens, Nee, we nemen er een op. Prachtig. Tjoh. Tjoh. Banketje van thee, banketje van thee, banketje van thee, banketje
Meesten, dank u wel voor je warm applaus. Wat ben wij blij dat wij wat dwan mochten. Ik denk dat ik dan of ik nou van elke hier spreek. Want ik zou inderdaad in 4 repetities hebben we dit in elkaar zetten. Nou, de spelers en muzikanten en ze hadden ook een soort zelfs werkzaamheden die in zat je hem schenken en hadden. Dus alle hulde daarvan. En net minder hulde voor het café en haar betjening, want hoe ze dit in 1 keer door, dat is ontzettend ongelooflijk knap. Dus applaus. En Patrick Kramer voor de technische omlijsting. En de Kramer BP neem ik het fantastisch. Jarret Laverman, het zien, orkest zien, koor en deze fantastische spelersgroep. Echo de Bakker, mijn partner in crime. Wij hopen je heel gauw onder oren omstandigheden weg te zien. En agenda's er op een andere manier te vullen. Dank u wel en onder een oren keer. En als je mij nog hier even zitten blouwen en hoe het 3 kwartier zeg je de boppenseer, zo ik nog hier gaan. Als je in woonhuis gaat, dan kun je een boete betalen, wat ik nog zeggen. Dat is bij de ingang van de tuin. En dat weet. Een rare lijst de baatskip, maar gewoon doorkeer. Hey, hoi, hoi.